De eerste Pukkelpop was toen een Heppe, de allereerste uitgave, of hoe zeg je dat? En toen moest ik helpen. Podium helpen opbouwen, kleedkamers in orde brengen, bakken bier, sleuren, tickets scheuren, zowat van alles. Ik was indertijd zat ik veel in jeugdhuis De Pukkel in Leopoldsburg. En Chakri was daar de leider. En op een gegeven moment was het plan van jeugdhuis De Pukkel om een festival te organiseren. Dat vanzelfsprekend Pukkelpop ging heten. Ik ga hier ooit staan, dat was niet zo'n probleem, want zo groot was Pukkelpop toen nog niet. Dat was op een voetbalplein, dus dat zou toch wel moeten lukken. Ik wist natuurlijk niet dat dat zo groot ging worden als nu. Ik herinner mij dat we moesten openen, 9:15 of zoiets. We kwamen van Reading. Dus we stonden hier met een tourbus, dat was wel wat raar. Ja. En we moesten de dag daarna naar Holland, geloof dat zou wel, ik weet het niet, Lowlands of zoiets geweest zijn, ik weet het niet meer. Maar zoiets, we deden een weekend. Ik herinner me dat wij niet zenuwachtig, nooit zenuwachtig waren. Of zo. Dat had ook geen avans, want ja, toen moet ik dat uitleggen. Mensen die keken zomaar wat naar ons hoor. En ja, wij deden wat wij deden. Dat is nooit echt dat we een uitzinnig joelende massa voor ons hadden staan. Op zich is dat nu niet zo moeilijk om op Pukkelpop te spelen. Ik zeg nu niet op het hoofdpodium, maar gewoon. Er zijn veel podia en zo. Je moet wel echt serieus slecht zijn om niet op een van die podia verzeild te geraken. Dus ja, als je op hoofdpodium wilt spelen, dat gaat ook. En dan moet jij ook navenant de zaken plannen. Hè. Een beetje meer foto's van je laten trekken en wat er allemaal bij hoort. Dat is allemaal te doen zo. Hè. Middelmaat is geen probleem meer, zal ik het zo zeggen. Nooit geweest trouwens. Ja. Al die organisatoren en zo, van de originele bezetting, die ken ik allemaal natuurlijk. Ja. Dat is meestal van, hey yo, hey, alles goed, hey, ja, hey, je moet weer door, want 2 walkie-talkies, helikopter, 50 cent die afkomt. Maar ja, natuurlijk, dat is van, hey yo, oh. Ja, die ken ik toevallig. Tamelijk. Die zijn ook van Heuse Zolder, een paar houthalen en zo. Die hebben zelfs gefigureerd in de Satan in Sint Maijs videoclub. Ja, ik moet zeker niet te veel frontstage kijken als ik daar sta te jengelen, want dan is het zo van. We weten wel wie je echt bent. Ik doe het best, maar. Iedereen zit daar zo op de tuinmeubelen. Afwachten voordat ik sta te spelen. Ik toch, dan amuseer me niet. Je kunt geen pintje drinken, want dat is een motoriek dadelijk. Sommigen kunnen dat, maar bij mij, nee. Ik ben wel eens een keer per ongeluk in het rijken van Slipknot mee halverwege naar het podium gewandeld. Ik wist niet dat die mannen, van het moment dat die uit de kleedkamer komen, al volledig in karakter, op de rij. En ik wou dat gaan zien. Ik zei ik ben weg en toevallig, zonder dat ik dat wist, liep ik mee in die rij. Ik draaide me om, ik zag die ene met zo'n masker zien van, wat kom jij hier doen? Sorry. Ik kijk natuurlijk naar alle optredens uit. Ik kan moeilijk zeggen van, ja, het is een kleinste tent, dus ik zal maar op een stoel gaan zitten en het belangske langs me leggen en zo spelen. Maar ja, dat is een optreden. Hè. Ook met Radical Slave, dat is ook muziek dat is voor specialisten.